gekost om toch, en het wordt dienenwunsch, maar ook van heel veel Vlaanderen en van de ganse raad, om toch nog eens een keer het liedje te zingen. Eenmaal prins te zien van ons Nederland. En wij kunnen dat beter zingen als ons eigen Gertje. Gert, oeh. Dag Gertje, daar zijn we dan, hè. Pak de prins in de arm. En ik zong, misschien heel even nog, het was met de buntjespas. Toen zat Gertje met Jan aan de bar hier in de Grand Café. En toen ben ik naar je toegekomen. Ik zeg, Gertje, het zou toch gewoon zijn als het liedje nog eens ja, daar moet ik even nadenken. En toen zat ik in de kapperstoel van Jan. Ik zeg tegen Jan, ik heb een vraag. Ik zeg, wilt Gertje dat liedje nog eens zeggen? Nee, zegt Jan, dat gaat niet meer lukken. Ik zeg, dat is jammer. Toen heb ik nagedacht, maar voor we dat liedje gaan horen. Dus ik heb gisteren gebeld om te vragen, want ik is op eigenaar van het liedje. Toen heb ik gevraagd, ik zeg, god, ik zeg, als Gertje het niet zingt, zeg ik tegen Jan. Ik zeg, dan willen we het toch gaan brengen en dan zingt iemand anders dat. En toen viel het stil. En toen zei Gertje op de achtergrond, wat wil de onvervlagers eigenlijk? Ik zeg tegen Jan, jij hebt niet Gertje, dus even. Ze kunt Gertje aan de telefoon, zegt Gertje zo en zo. Dan zegt ze, zeker gewoon ik dat zingen. Toen moest niet met Jan kallen zijn, ze moest met mij kallen. Nog in deze. Gertje, aan dichte microfoon. En we gaan ongetwijfeld ons allemaal in de arm pakken. Het emotionele einde is voor Gertje en ons allemaal eenmaal prins te zien in ons wereldstad. En als we gaan bereiken,
dat wordt een emotional end. En ik heb alleen maar naar die man moeten kijken. En dan zal hij straks alle knuffelen en alle EK's toegunten. We gaan natuurlijk Gertje niet zomerlijk Hein van de Buun afsturen. En misschien is het nog aan onze stadsprins de eer om de jaarmedaille van de Stadsvaslosvereniging te overhandigen. Dan moeten we even kijken. En er zal ook nog een bloempje zijn, maar het is al heel laat, Gertje. Dus we moeten even improviseren en tijd vullen. Maar dat gaat ongetwijfeld goed komen. Maar geweldig, Gertje. Wie is die gisteren aan de telefoon heen? En toen zeg je, ja, zeker ga ik dat zeggen. En dan dacht ik vanmiddag, ik moet wel even naar de geluidsdrager kijken, hè. En dan wordt het een minidisc. Maar dat is, Gertje, prehistorisch. En gelukkig dat ik Richie Box, Richie zijn niveau, de heeft ervoor gezorgd dat we het toch vandaag voor elkaar kregen. Dus nog een applaus voor Richie. Dankjewel. Kijk, ja. De jaarmedaille, Gertje, voor dich als dankbaarheid dat ze het toch nog, want ze is op 5 januari vorige week zondag 85 geworden. Proficiat! Nou, Gertje, ik ben zo ontzettend blij dat jij hier voor mij in leven hebt gedaan. 11 jaar geleden spreek ik hier ook. 12 jaar geleden, sorry. En ik heb ervan genoten. Elk jaar blijf ik me proberen. Ik heb het gemist. Ik heb het zo ontzettend gemist. En daarvoor dank voor uw tijd. En geef ik deze jaar. Gertje, en normaal op. En wil toch. En normaal prins Jelle gunnig dat de prins, maar ik wil het nog ontzettend ver doen. En ik doe het ook nog op de knieën. Gertje, dankjewel. Het was geweldig. De trui van onze stadsprins, maar ook van de heel van alle Vlaarsen. Dankjewel als het nog één keer hebt gedaan. Maar de wedstrijd nooit. Dankjewel. Een geweldig applaus voor Gertje, maar kijk hoe het afstapt. Ja. We helpen niet met 2 mannen, dan moet het goed komen. Kijk. Ja, en ja.